Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er sprake is van illegale bouw op San Luis. De discussie over illegaal bouwen op Curaçao heeft weer veel aandacht gekregen. Een paar maanden geleden, in de maand mei, werd duidelijk dat er gebouwd werd in San Luis, illegaal, zonder toestemming. Waar er stonden zelfs borden op het terrein dat er niet gebouwd mocht worden. Maar de Extra heeft achterhaald dat de bouw toch gelegaliseerd wordt en dat mensen door kunnen gaan met de bouw. Dat is opmerkelijk omdat op andere gebieden op Curaçao mensen wel terecht worden gewezen en dat de huizen wel worden afgebroken. De krant vraagt zich af wat het verschil is met de huizen op San Luis. Bewoners rond de klip voelen zich gediscrimineerd en dat heeft met hetzelfde onderwerp te maken. Mensen voelen zich gediscrimineerd. Het gaat om een groep Haitianen dat daar gebouwd heeft. Ogenschijnlijk zonder toestemming, maar volgens hen zelf hebben ze wel toestemming gekregen van domeinbeheer. Dat hebben ze ook laten zien aan de Extra en ook aan andere mensen die dat willen weten. Toch is de overheid zo ver gegaan om de huizen af te breken. Daarom is er een discussie ontstaan en is de vraag opgekomen in welke gevallen huizen worden afgebroken en waarin niet. De Haitianen voelen zich gediscrimineerd omdat ze niet van het eiland zelf afkomstig zijn. Het is een zaak die waarschijnlijk deze week nog veel aandacht zal krijgen. Venezolanen protesteren op Brionplein. Dat heeft allemaal te maken met de presidentsverkiezingen in Venezuela. De uitslag daarvan is volgens de zittende president Maduro in zijn voordeel. De oppositie zegt dat hij zou moeten aftreden omdat de oppositie gewonnen heeft. Wereldwijd werd er gedemonstreerd en ook op het Brionplein, waar Venezolanen woonachtig op Curaçao bijeenkwamen en door middel vooral van borden lieten weten dat ze willen dat Maduro opstapt en de uitslag van de verkiezingen respecteert. Fracties hebben informatie gekregen, dat heeft de minister van Financiën laten weten. In ieder geval, de krant schrijft vandaag dat een adviseur van de minister, Wim Nijdam, aan de verschillende politieke partijen in het parlement informatie heeft gegeven over zijn plannen voor kwijtschelding van belasting. Het is een zaak die volgens de oppositie gaat om 3 miljard gulden. Nou, zelf heeft de minister lange tijd niet de documenten naar het parlement gestuurd. Tenminste, dat zei de leider van de PAR, Quincy Kirigori. Nu is er wel informatie gegeven en vandaag zal het parlement over de belastingplannen van de minister spreken. Eerder liet PAR al weten dat ze het betreuren dat er zo lang op informatie moest worden gewacht. Verhuizing is dringende noodzaak. Het gaat over Mundo Novo, daar hebben we het de afgelopen tijd al vaker over gehad. De verkopers van Mundo Novo, sommigen die verkopen daar al tientallen jaren, moeten weg. En ze zeggen dat de wijze waarop ze naar buiten zijn gestuurd niet goed is gegaan. De directie van Mundo Novo benadrukt dat er sprake is van een noodsituatie. Er moet snel gerenoveerd worden. Er is al 2 maanden geleden begonnen met een verhuisplan. Iedereen is daarvan op de hoogte gesteld. Dus ze betreuren het nu dat de indruk ontstaat dat er snel iedereen naar buiten is gestuurd. Ze hebben hun best gedaan om een zo goed mogelijk verhuisplan op te stellen. Maar niet altijd kregen ze daarvoor de reacties van de verkopers. In ieder geval, de komende 9 maanden zal er gerenoveerd worden in Plaza Nobel. Bewoners betuigen solidariteit. Dat gaat over de Unie van bewoners van Pariba. Er is al vaker over gesproken. Stankoverlast in Dam Preto en andere gebieden door het verbranden van illegaal afval. Dat zorgt dat de mensen zich niet meer veilig voelen, niet meer prettig voelen in hun eigen huis. En daarom heeft de Unie van bewoners van Pariba afgelopen zaterdag een solidariteitsbijeenkomst georganiseerd. En daar kwamen bewoners van heel veel verschillende wijken op Curaçao bijeen. Wijken waar ook sprake is van diverse soorten van overlast. Het ging om solidariteit, laten weten dat men elkaar steunt. En aanstaande dinsdag zal er weer verder worden gesproken door de Unie van Bewoners van Pariba met het ministerie van Gezondheid, Natuur en Milieu, die een speciale werkgroep heeft ingesteld over overlast. Dus het is een onderwerp van lange adem. Dat zeggen ook steeds de andere mensen die te maken hebben gehad met overlast. Maar het is belangrijk dat de bewoners elkaar steunen.
Dan herdenking Tula, held van Curaçao. Dat vond zaterdag plaats, 17 augustus. Werd stilgestaan bij RIF bij de herdenking van Tula. In 2010 werd hij officieel een held van Curaçao verklaard. Er wordt nog steeds naar hem gekeken. Er wordt nog steeds gezien als een rolmodel voor Curaçao. En daarom ook Awe Heroe de Nostur. Tula is nog steeds onze held. Dat werd gezegd tijdens de bijeenkomst. Die was georganiseerd onder meer door APKI. Daar werd stilgestaan bij de strijd die er gestreden is om te zorgen dat Tula de herdenking en de herkenning krijgt die hij verdient. En er was een cultureel programma. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. En we beginnen op Sint Maarten, want daar zijn de stembussen weer open gegaan. Sint Maarten, de bewoners, mogen voor de tweede keer dit jaar stemmen voor een nieuw parlement. De eerste keer was op 11 januari. Dat leidde tot een nieuwe regering op 3 mei onder leiding van premier Luc Merselina. Maar op 20 mei was er al geen meerderheid meer in het parlement. Dat lag aan de parlementariër Kevin Mangret. Die stapte uit zijn partij nauw en verklaarde dat hij niet meer achter de regering kon staan. Daarop is het parlement ontbonden. Die wordt daadwerkelijk vervangen op 20 september. En is er sprake geweest van een demissionair kabinet. Mengret een week later zei dat hij spijt had en dat hij het weer terug wilde draaien. Maar zo werkt de politiek niet. Er moet dus een nieuwe verkiezing worden gehouden. Dat gebeurt vandaag en justitie is flink bezig met maatregelen om ervoor te zorgen dat het veilige verkiezingen blijven. Sint Maarten heeft de afgelopen tijd veel te maken gehad met vuurwapengeweld. Er zijn extra controles. Nu zijn er extra bevoegdheden, ook op verkiezingsdag, om te fouilleren in sommige gebieden. Er zijn politieagenten uit Curaçao, Aruba, Bonaire, Saba en Statia gekomen om te helpen patrouilleren, zodat alles veilig verloopt. Er is een oproep gedaan aan de bevolking om geen stemmen te verkopen. Dat is illegaal en werkt corruptie in de hand. Er is zondagavond om 6 uur een alcoholverbod ingesteld tot dinsdagochtend 6 uur om te zorgen dat alles voorlopig voorspoedig verloopt. Dus laten we hopen dat de democratie zegeviert, dat veel mensen gaan stemmen en dat we gewone verkiezingen hebben zonder incidenten. Ik wens de bewoners van Sint Maarten daarbij alle geluk en succes en de politici natuurlijk ook. We houden het voor u in de gaten wat er gebeurt, maar 2 keer in een jaar parlementsverkiezingen, dat is best wel bijzonder. Dan gaan we naar Bruce Brand. Dat is een Curaçaoenaar die iets heel bijzonders heeft meegemaakt. Hij is namelijk op 10.000 meter diepte geweest in de Stille Oceaan. Het is 10.078 meter, meer dan 10 kilometer. Het is ongelooflijk.
Het was een expeditie waarbij Bruce Brand, afkomstig uit Curaçao, werkzaam op Curaçao, bij de Substation Curaçao en een zeer ervaren duiker, ja, een zeer ervaren man voor wat betreft onderzeeërs, zo moet ik het zeggen. En het is een hele bijzondere missie geweest waarbij een expeditie heeft plaatsgevonden in de Stille Oceaan en waarbij informatie is verzameld en unieke beelden zijn gemaakt van de bodem en de fauna die op deze diepte leeft. Venezuela, zoals gezegd, afgelopen zaterdag werd er wereldwijd gedemonstreerd tegen de situatie in Venezuela. Mensen willen dat president Maduro opstapt en de oppositie de macht geeft die ze zouden moeten krijgen vanwege de verkiezingen. En daarvoor kwamen wereldwijd mensen op. Ik noem een paar landen: Australië, Zuid-Korea, Groot-Brittannië, Spanje, Frankrijk, Duitsland, België en Zwitserland. Ook voor het Centraal Station in Amsterdam werd gedemonstreerd. Maar vooral ook in Caracas zelf op Venezuela kwamen duizenden aanhangers van de oppositie bijeen om naar een toespraak van oppositieleider Maria Corina Machado te luisteren. In tientallen andere steden in het land gingen betogers ook de straat op. Machado werd in de aanloop van de verkiezingen uitgesloten van deelname. Ze dook na bekendmaking van de verkiezingsuitslag voor haar eigen veiligheid onder. En nu was het bijzonder dat ze weer in de openbaarheid trad en een speech gaf. Ze riep de demonstranten op vastberaden en verenigd te blijven, ondanks de bedreigingen. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot ziens. Dag.